Ja. Wat doet u? Wilt u een klaap? Het is allemaal zelfmade. Dat is self-made. Hallo ja. Hallo ja. Snel, ja. Hele hè? Allemaal eens ook nog die staan in de bomen. Kom met die trappen, kan je helemaal niet meer naar beneden. Wat is dit dan? Zo'n fluit. Een zwaardere denk ik. Ja, dat denk ik ook. Wissel maar een flesje op. Ja, het is goed. Wil ik niet dat